Voor 4 Venraynaren stond er woensdag een bijzondere verrassing te wachten. Zij waren door Junior Kamer Venray, een groep jonge ondernemers die graag iets terug doet voor de Venrayse maatschappij, geselecteerd voor een ballonvaart. Nou, het idee is eigenlijk tot stand gekomen omdat wij naast onze vaste activiteiten en goede doelen die wij ondersteunen ook nog wat kleiners terug wilden doen. We willen daarin vooral mensen die wat hebben meegemaakt en die het extra verdienen om in het zonnetje gezet te worden in de belangstelling zetten. En ja, het idee werd eigenlijk tijdens een brainstorm sessie naar boven gebracht van ja, hoe kun je nou iemand het beste in het zonnetje zetten? Ja, waar kan het nou beter als boven in een luchtballon? Want ja, nergens heb je bijna meer zon als daar. Dus ja, op die manier is dat idee tot stand gekomen en zijn we dit gaan organiseren. Een van de gelukkigen was Marja. Nadat ze een heftige periode heeft meegemaakt, was ze helemaal in de wolken van dit cadeau. Ja, de laatste 20 jaar waren erg turbulent. Van het overlijden van mijn moeder, mijn broer op jonge leeftijd. Ik heb zelf 2 kinderen met een beperking. Ik heb 6 jaar geleden borstkanker gekregen. Daar ben ik al 6 jaar nu van hersteld, zeg maar. Ik ben nu gezond verklaard. Ik word volgende week 50, dus ja, dit is eigenlijk een beetje de kroon op. Maar na al die ellende ook een keer iets heel leuks. Lekker positief nu. Dat is een mooi jubileumcadeau, zeg maar. Ja. En positief blijven, dan heb je de helft gewonnen. Dat is eigenlijk mijn motto. Dus, ja. Hoe leef je hier naartoe? Slecht geslapen deze week? Nou, vanaf dat ze gebeld hebben s'avonds van je mag mee, ja, is het een stuiterperiode. Dus ja, heel blij. Een loterij? Ja, zoiets. Ja. Voor een ander is dat de loterij en voor mij is dit. Ja, luchtballonnen betekenen nog wat voor jou, volgens mij, of niet? Ja, nogal. Ik ben helemaal gek van luchtballonnen, al mijn hele leven lang. Dus dit is een droom die uitkomt, eigenlijk. Hoe is die liefde ontstaan voor luchtballonnen? Toen ik klein was, toen was in Venlo in het Julianapark, lieten ze zo'n ballon openstaan, zeg maar. En dan kon je daarin lopen om te kijken hoe groot dat die was. En als klein kind, ja, maakt dat indruk, want dat is kei groot. En toen was ik verkocht. En sindsdien rij ik ze na en dan proberen te kijken waar die gaat landen. En net op tijd te zijn dat je hem ook ziet landen. En soms lukt dat en soms niet. Naast Marja waren er nog 3 anderen uitgenodigd om plaats te nemen in de mand. We hebben veel aanmeldingen gehad en het is altijd moeilijk om daaruit te kiezen. Het zijn allemaal mooie verhalen, het zijn allemaal mensen die echt wel wat verdienen. Op een gegeven moment moeten we natuurlijk een 4-tal kandidaten daarvoor gaan selecteren. En dat hebben we gedaan en daar zitten gewoon hele mooie kandidaten bij die ook echt naar deze dag hebben uitgekeken. Hoe is dat voor jou zelf zo'n dag om te zien dat die mensen genieten? Ja, dat is natuurlijk het allermooiste, want dat is het doel wat we als Junior Kamer uiteindelijk hebben. Dat is gewoon dat we de blije gezichten van de mensen, een droom die uitkomt. Ook een beetje de spanning die we zien, de gezonde spanning van ja, god, zo'n ding gaat wel erg hoog dadelijk. En vind ik dat niet een beetje eng. Maar ook alles er rondomheen. Er wordt op de achtergrond hier opgebouwd en de ballonvaarders, de 4 kandidaten worden ook daarin betrokken. Ja, dat is gewoon fantastisch om te zien. Uiteindelijk was het iets na 7 dat de man loskwam van het grasveld en het luchtruim koos. Succes!